nagekomen. Ik ben super blij, want vandaag is er al 1 pakje van mijn adventkalender toegekomen. Ik zeg adventkalender omdat ik zodanig veel heb besteld dat ik gewoon niet meer weet wat er allemaal toekomt. Dus het is gewoon een adventmaand. Er zit hier al iemand in de keuken, vrij ongeduldig te wachten. Wij gaan vandaag iets maken. Dat is eigenlijk iets dat je zelf nog nooit gemaakt hebt. Kan mislukken. We gaan deze week ook nog bokkenpoot maken, want dat iemand in de comments gezet. En het ding is, dat is net de specialiteit van zijn oma. Lijkt de echte. Jong talent. Ik zal de ingrediënten in de comments zetten. Dus Michiel heeft het receptje van Spritz. Dat heeft hij gemaakt. Die waren vrij lekker. Hij heeft ze in de chocola gedopt. En dus gaan we eigenlijk gewoon dat maken met snoepjes erin. Hè. Dus wat hebben we hier allemaal liggen? Boter zie ik liggen. Vanillesuiker. Een uf. Spetten. Bloem. Ja, bloem. Bloemsuiker. Bloemsuiker. Een mixer. Een choupap. Dadden en een frietzak. Het is niet waar, ik weet dat dat geen frietzak is. Niet vallen, niet vallen, niet vallen. En als laatste... Keukenrobot. Is dat een keukenrobot? Yes. Dus, hij gaat nog uitleggen, want ik ken het niet. Wat gaan we als eerst doen al op voorbereiding? Deze snoepjes hier allemaal met de blender mixen. Heel fijn vermaald tot kleine stukjes. Je kunt dat dus ook met lollies doen. Normaal ging ik het met lollies doen. Maar we hebben geen lollies, dus doen we het met dat. Dat gaat even goed. Dat gaat even goed. Als het maar spetten zijn. Hè? Je kunt sorteren de colors. Ik zal beginnen met rood. Hè. Of zullen we dat niet beter laten smelten? En dan moet niet gesmolten zijn, dan moet zo... Oké. Ja. Kijk, ik leer super veel bij, hè. Dus ik pak 190 gram boter. Ik doe dat al in kleine stukjes, dat is makkelijker voor het mengen. Het beste is op kamertemperatuur. Dan steek ik dat gewoon even in de microgolf, dat dat wat zoals mayonaise is. Patat mayonaise. Hier hebben we boter. Dat ga ik nu even in de microgolf steken, niet te lang. 20 seconden. 20 secondjes. Dat is genoeg voor boter te doen smelten. Ah ja, niet smelten voor zoals mayonaise. De snoepjes zitten in de mixer. Hopelijk doe ik niks stoms nu. Oei. Kijk, zo ziet dat er nu uit met een beetje... Zo is dat goed? Ja. Maar het zitten er nogal brokken in, hè? Dus dat zijn kleine... Ja, ik weet niet dat daar nog uitgaan, hè. Dat is 1 plakbriel en dat zijn echt nog de snoepen zelf. Dus kan ik misschien nog een beetje mixen, hè? Dat is de boter die een beetje mals is. Dus dan doe ik de boter hierin. Ondertussen heb ik een bolleken. Misschien dat we dat toch een beetje moeten opwarmen, niet? Ja. Ik ga dat even laten voor wat dat is. Ik ga een keer al die heel in de microgolf steken en zien als dat beter is. Ja, en dan kunnen we die rode er ook idee. in steken. Trial and error, heel belangrijk. Hissen en missen. Van alles proberen en uiteindelijk ga je wel zien wat dat er goed is en wat niet. Dus ik ga nu al die hele snoepjes gewoon in de microgolf steken. Ik heb de boter in de wien gedaan. Lekkere klompen. Dus nu ga ik in deze potje de bloemsuiker afwegen. Dit is 0 en dan sta ik voor dat het de korrelgraad 0 is, dat het gemalen is. Dat zijn dingen waar ik nooit zo bij stilstaan. Ja, van 10. Tienen, shout-out naar Maar Tienen. ook andere bloemsuiker zijn, dat maakt niet uit. Nee, we discrimineren geen bloemsuiker. Hè. En hoeveel gram? 80 gram. Dat is trouwens onze brei. Ik ga de hele snoepjes gewoon zo in de microgolf steken. Oeh. Beetje te veel. Wat doe je dan als er een beetje te veel is? Ik ga een lepel pakken en ik doe dat Ah, je doet dat echt terug. Dus nu doe ik de bloemsuiker bij de boter. Nu zit de bloemsuiker en de boter bij elkaar en nu ga ik dat voorzichtig laten mengen. Oh, dat is een toffe. Amai, dat moet ik ook in later. Dat is gedaan. Oh. Dat Kijk de keer hoe schoon is. Zou je dat nu een keer in je vinger willen insteken? Nou, lekker. Dus nu gaan we 1 pot voor het eiwit, want we hebben 1 eiwit nodig. En 1 voor de eidoors, dat we voor iets anders dan gebruiken nadien. Wacht, nu ga je eiwit pakken, of eidooiers. eiwit. Oké. En wat doe je dan soms met eidooiers? Je
kunt er crème brûlée van maken, je kunt het gebruiken voor je eclairs te doreren of... Als je iets met bladerdeeg in de oven steekt, dat is ook hetgeen dat ze doen met dat borstelken en zo, Ja. daarvoor kun je dat gebruiken. Hè. Voilà, ik heb na heel lang Of je kunt sukkel... er pudding van maken. Pudding gebruik ik dat ook. Ah ja, gingen we geen broodpudding maken? Ja. Ah, voilà, kijk. Bon, ik heb na heel lang sukkel mijn 7 snoepjes in het potje gedaan, dus ik ga dat nu in de microgolf steken. Hè. Ja, Dat gaan we niet kunnen wel. mislukken, zeker? Nee. Maar dat... Het is weer jammer dat je er niet kunt rieken, hè. Dat riekt bijna goed, hè. Dat ruikt naar snoepjes. Allee, Tasty. het zijn snoepjes, maar... Oei, dat is nog niet veranderd, dan mag dat wel langer in, hè. Ja. Beter te veel dan te weinig. Dus hier hebben we dan het eiwit. En dat doe je er dan ook bij. Dat moet je dan ook... Amai, heel de keuken. Heel de keuken riekt naar citroen van die spen. Riekt je het? Ja, en nu ga je dat dicht doen. En dan ga je dat weer even op het gemak laten mengen. Oh. Ik heb karamel gemaakt. Dus ik denk dat de microgolf ook niet slim is. We hebben nu karamel. Amai, en die is zelfs niet heel gesmolten. Ja. Oké, dus we hebben even spoedoverleg met de mama gehad. We zijn tot de conclusie gekomen. Het waren eigenlijk spetten dat al een beetje te zacht waren. Niet en te plakkerig. Ja. Maar dus, dat gaan we platrollen met een rol. Dat gaan we ook proberen in een koekje te steken. Om te zorgen dat we sowieso nog lekkere koekjes hebben. En lieve mensen, volg gewoon het recept dat we daarmee gaan tonen. Gaan we het gewoon met cherry's doen. Zo'n doosje kersen. Als je er mee drinkt dat soms misschien. Een sherry. Dat is zo'n drankje en het zit daar ook al een kersje in. En dat is vrij lekker. En dat is vrij lekker en dat heeft hij wel al geprobeerd. Dus dat komt sowieso goed. Dus Ja. als je het wil nadoen, volg dit recept. Ga ik dat plat rollen, hè? En ondertussen ga ik 225 gram bloemen tegen. Bon, dus ik heb schelke bakpapier gepakt. Dat zijn heel ondertussen aan het doen. De bloemen afwegen. Geen bloemsuiker, gewone bloem. Gewone bloem, hè. Dus daarnet hebben we de bloemsuiker gebruikt, hè. Ja. En nu is het gewone bloem. Dus dat propje zit hier tussen. Ik ga dat nu proberen plat rollen met al mijn kracht. Hier hebben we dan de zeef. Dus hier zit de boter, de bloemsuiker en de eieren. Samen in één kom en ook de vanillesuiker allemaal in één keer gemengd. En nu ga je daar de En bloem nu ga bij ik doen. de bloem erbij doen. En je gaat dat zeven, hè. Dan er hem klonters in Er zit zitten. nog wat in, maar ik ga dat een beetje erin doen. Oh, ja. En dan klopt je gewoon aan de zijkant daarop. En dan komt dat daar fijn uit. Hè. En is eigenlijk ook een beetje meel. Ja, dat is goed. Dat zijn blokjes, maar dat ga ik er niet bij doen. Nee, die kinderen gebroken mogen niet in. Voilà. Hopla, ster. Oh, mooi jongens, toch mee. Heel veel in das. En nu de klopper nemen terug. Voilà, jong. Steek ik dat hier terug in. En dan mag je dat rustig op zijn gemak wat draaien. En ondertussen ga ik mijn handen nog een keer wassen. Het gelijk, jongen. En ik ga hier een keer zien hoe dat met mijn fiasco. Je kunt er misschien de kop mee in. Ah, dat is wel echt hard. Ah, ja. Sims be like. Ik denk hoe stampen. Ik heb hier heel hard met dat stom. Oh my god. Hier heb ik een korn, gesponsord door het Gentse bakhuis. Zamba. En daarmee skart hij dus de randjes. Ja. Ik zou er heel mijn vinger een keer in steken. Ah ja, even een vraag. De mensen die ze een machine niet hebben, kunnen ze dat ook maken, die kool? Ja, zeker was. Door gewoon met de klopper te doen of met de mixer. Je kunt het ook met deze twee mixertjes doen. Voilà, zo'n gewone En dan mixer. steek je dat hierin en in de vlees en dan kun je ook hetzelfde doen. Vraag toch gerust aan je moeder, hé. Als je een mixer, een keukenrobot, dat is een keukenrobot en dat andere is een mixer. En als je geen een van de twee hebt, dan moet je het met je eigen pols In de vragen. Aldi gekocht, in de Aldi hebben ze dat regelmatig wel eens. Maar ja, dat kost daar niet veel en dat zijn beide goeie. Hé, maar ik ben hier echt een schone pannenkoek aan het maken, hè. Dat is de deeg van dichtbij. En dat is, ja, een snoeppannenkoekje. Oei, die karamel is koppekehard. Oh, maar staat die in een lepel? Wie heeft in een lepel plooit? Oh, hoe gaan we dat loskrijgen? Maar kijk. Oei. Karamel en Moet heet iets water. weken.
Daar is het echt goed. Oh! Voilà. Ah ja, we kunnen er een paar maken. Nee, misschien voor iedereen toch eentje. Hè? Ja. Het is een schoon plat nieuw snoepje. Dus ik ga die kersjes gewoon in 2 snijden. Alzo. Dat is vrij lekker. Oei. Hier is mijn spuitmontendoos. Kijk, een das. Ik denk dat dat wel een goede zal zijn, ja. Ja, wel hé, mijn teen zegt dat ook. En dan ga ik hier een stuk afknippen dat deze spuitmond daarin past. En dan kan je daar goed bij dresseren of spuiten. Je kunt dat vinden in een macro, je kunt dat vinden in de Albert Heijn denk ik ook wel. Ik denk dat je dat ook Ja. wel online misschien kunt Ja, online bestellen. kun je dat zeker ook bestellen met Collect & Go. Voilà, en ik heb hier kersensaus in de Lidl gekocht. Nee, kersjes gesneden. Deze steek ik hierin. Ik doe toch wel dat dat goed spant. En voilà. Dus dan ga ik dat dicht doen. Zodat er geen deeg uit de spuitpunt kan komen. Dat is En vrij dan ga slim. ik de korrel nemen. Dus dan doe ik eerst mijn spuitzak. Zo. Of je kunt dat ook over een maatbeker doen. En dan kun je dat er makkelijker in scheppen. Maar ik doe dat zo. Zo. Het lijkt op puree. En dan is onze zak ook al klaar. En dan gaan we het weet zo dresseren. Plak papier in. Heel goedkoop bij de Action. Je bent op 1 punt en gedraaid. Gewoon veel oefenen. Veel Hoeveel dat oefenen. je het ook kunt oefenen is met gemaakte botermals en dan kun je dat blijven herbruiken, die boter, tot die slecht is. En zo kun je blijven oefenen dresseren. Zo heeft Roger van Damme mij ook gezegd dat ik dat zo moest doen. Dus. Amai, hij mijn Ja? taart. Ja, oh wow. Voor mijn 10e verjaardag ben ik met Roger van Damme gaan eten. Mo. Ja, weet je dat niet? Nee, als En het tof. Toen mocht ik met hem op de foto en heeft hij gezegd, voordat ik veel oefenen met boter. Oké, we gaan er eens een paar met snoepjes doen. Dus die, oh nee, die is zo mooi. Voilà. Ik weet echt niet hoe dat uit de oven gaat komen, ze. Voilà, dus ik heb er 7 met een snoepje in. En de rest gaan we gewoon de kersjes in doen, hè. Dat gaat wel mooier zijn. Ondertussen ga ik de oven al opzetten. Voilà, dus die zijn hier al klaar. Dus met onze snoepensprits en onze kersjespreets. Kijk een keer ondertussen met de verf hoe ver dat zal weer zitten. Zo weer een heel stuk erbij en ze gaan daar dan zo een balk leggen, pijs ik. Hallo. Ja, dankjewel. Nee, ze zien er echt goed uit. Dat is eigenlijk beter eruit gekomen dan dat ik verwacht had, die met die snoepjes. Maar dus mensen, ik zou jullie aanraden, dus ze met de kersjes. Nog een beter idee, maak ze gewoon met niks in. En wat je dan ook kunt doen, is ze voor de helft in de chocolade. Dat hebben we de vorige keer gedaan. Die waren perfect. Die waren echt super lekker. Maar ik vond die echt niet goed. Nu gaat het wel echt te laag staan, denk ik. Oef, quel grafiek. Dus voilà, wij hebben voor jullie gebakken. Als we dat dus met nog iets moeten doen, mag je het zeker terug laten weten. Maar ook zeker laten weten wat dat moet maken. Ik heb amper tetten en ik was ze bijna verloren. Amai, maar ik ben lelijk verbrand. Hè. Neem hier geen voorbeeld aan. Hè. Smeer u in mensen. Bon, dus wij gaan zeker nog bokkenpootjes voor jullie maken van de week. Amai, dat lijkt like of dat ik naakt aan het vloggen ben. Nice, doet voor de views. Naakt koekjes bakken. Oké, dus ik had mij even neergezet omdat mijn suiker te laag was. Een colaatje gepakt. En kijk een keer hoe lief. Michiel is hier al met de sprits. Dus ik ga nu eentje proeven. Ik ben massas benieuwd. Oké, nu komt het, hè. Ziek goed met die kaart. Is dat wel geproefd? Ja, Echt ik lekker. vind het ook goed. Amai. Dus wat hebben we vandaag geleerd? 1. Maak geen sprits met snoepen. Nummer 2. Je kunt altijd oplossen met kersjes. En nummer 3, Michiel, wat hebben we nog geleerd? Dat zou lekker zijn. Dat zou heel lekker zijn, voilà. Dus probeer het zeker maar een keer thuis. Als jullie nog voorstellen hebben, like een taart of iets anders, of macarons, kan het super goed maken. Als jullie dat ook willen zien, kunnen we dat ook zeker een keer doen voor een video. Kijk je mijn outro? Nee. Nee! Heb je eigenlijk ooit al een video bekeken van mij? Ja, ik ben het. Oh, dat is niet erg.
Denk ik dan altijd. Bedankt voor het kijken. En tot ik er weer zie, met of zonder koekjes. En het zal zonder snoepen zijn in de koekjes. Allee, doei!